De bal rollen terug en ook Rob kan terug. En de tijd loopt door, Rob. We zitten inmiddels al op 3 minuut. Nog 1,5 minuut. Om in de veilige zone jullie zo laten scoren. Een minuutje voor Rob. Jongens, geef Rob even ruimte. Een stukje terug allemaal. Kom, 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 kom. Nog 10. 8, 7, 6, 5, 4. Ja! Hij staat in de veilige zone. Hij gaat proberen al in het gat te schieten. Drie op een rij heeft hij al, zie ik. Linkse pootje. Waarop? Rob. En nog een keer. Het laatste.